Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Later in deze uitzending maken we de namen van de mensen bekend die een kaartje hebben gewonnen voor de voetbalwedstrijd. Maar laten we beginnen met het belangrijkste nieuws. Rekenkamer wil strengere regels, dat werd duidelijk gisteren in het parlement. Waarbij gesproken werd over de jaarrekeningen van 2020, 21 en 22. In deze centrale commissievergadering heeft de secretaris van de Algemene Rekenkamer, de heer Percy Virginia, enkele conclusies uit de jaarrekeningen toegelicht. Hij vindt het belangrijk, of de Rekenkamer vindt het belangrijk, dat alleen bevoegde functionarissen financiële verplichtingen kunnen aangaan. Ook beveelt de Rekenkamer aan om sancties op te leggen aan degenen die de relevante wet en regelgeving niet naleven. En er moet verder worden gewerkt aan het werven van geschikt personeel. Het op tijd inleveren van alle jaarrekeningen is een groot probleem. Daarom is de aanbeveling gedaan om te zorgen dat alle instanties die deel uitmaken van de collectieve sector hun jaarrekening tijdig indienen. Aldus de voorzitter van de Algemene Rekenkamer. Dan gaan we naar het volgende onderwerp. Vernieling van de natuur gaat door, dat zegt mevrouw Maritza Laufer. Zij is woordvoerder van de groep Save Sakito. Buurtbewoners maken zich druk om de vernieling en vernietiging van de natuur aldaar. Gisteren kregen we een video te zien waarbij te zien lijkt te zijn dat er mangrovenbomen worden vernietigd. En volgens Maritza Laufer, vandaag in de Extra, lijkt het erop dat er een weg wordt aangelegd die toegang moet bieden tot appartementen die in aanbouw zijn. En dat daar mangrovenbomen voor worden verwijderd is volgens haar niet correct. Omdat mangrovenbomen juist ook heel belangrijk zijn voor onze natuur. En ook helpen tegen, en ook een natuurlijke bescherming zijn tegen hoge golven en stijgend waterpeil. En dat is juist nu hartstikke belangrijk voor het gebied rond Sakito, aldus mevrouw Laufer. Nederland neemt taken over op Bonaire. Dat heeft de waarnemend Rijksvertegenwoordiger Jan Helmond gisteren laten weten. De Rijksvertegenwoordiger liet weten in een video dat Nederland het afgeven van vergunningen, het houden van toezicht en het handhaven bij vuilstortplaats Celibon op Bonaire tijdelijk gaat overnemen. Volgens Helmond is het een heel ingrijpende beslissing dat de taken rond de vuilstortplaats in het gebied Lagoon uit handen van het Bonaireaanse bestuur wordt genomen. Maar het is volgens hem noodzakelijk omdat er sprake is van taakverwaarlozing. De situatie rond de vuilstortplaats is ernstig. Dat heeft ook een rapport onlangs bevestigd. Er is brand geweest en dat heeft weer geleid tot zorgen over het verbranden van gevaarlijke stoffen. En nu neemt Nederland tijdelijk de hele vuilstortplaats over. Controle bij de fruitbootjes, dat vond gisteren plaats. Medewerkers van de dienst Economische Ontwikkeling, het ministerie Economische Ontwikkeling, agenten, mensen van de douane, die controleerden de mensen die groente en fruit verkopen, de Venezolanen bij de Chacaprideskade. Soms nemen ze te veel plaats van de stoep in dat eigenlijk niet zou mogen. En dat zorgt er weer voor dat mensen er niet langs kunnen lopen. Dus de politie samen met douane en MEO heeft een controle gehouden en informatie gegeven aan de verkopers. Voorbereidingen voor de wedstrijd. Alles staat klaar voor de belangrijke wedstrijd die morgenavond wordt gespeeld in het SDK-stadion. Saint-Martin speelt tegen Curaçao en maandag speelt Curaçao tegen Saint Lucia. Als ze allebei gewonnen worden, gaat Curaçao naar de Gold Cup. En er is veel enthousiasme voor de wedstrijd. En Dick Advocaat liet weten klaar te zijn. De bondscoach heeft een goed gevoel over de wedstrijd tegen Saint-Martin. De wedstrijd trouwens begint om 7 uur 's avonds. Om 4 uur 's middags wordt San Lucia tegen Grenada in de SDK-stadion gehouden. Dan is de Studie- en Career Fair van start gegaan. Dat is voor de 30ste keer al georganiseerd. En in dat te vieren wordt er op 16 november ook een Job Fair gehouden. Nu is er dus aandacht voor de studenten die verder willen studeren. En op 16 november kunnen mensen naar het WTC om te kijken of er een mooie baan voor in het vooruitzicht ligt. Er zijn heel veel mensen, heel veel ministeries zijn aanwezig, heel veel bedrijven zijn daarbij aanwezig om te zorgen dat mensen die een baan zoeken en
bedrijven en instellingen die mensen zoeken met elkaar geconnect kunnen worden. Zo heet dat in goed Nederlands. En dan nog een laatste bericht. Afval langs de kant van de weg. We weten allemaal, afgeven van afval gratis is. Maar toch zijn er mensen die hun spullen gewoon langs de kant van de weg gooien. Dat ziet u op deze beelden. Dat gebeurde bij Scherpenheuvel. De buurtbewoners zijn boos, want de mensen gebruiken het gebied als een vuilstortplaats. En het is vooral de onbegrip dat de boventoon voert. Want mensen snappen niet dat op deze manier de boel weer vervuild wordt. Terwijl er alle mogelijkheden zijn om het afval gratis af te geven. Nou, wij gaan even naar een break. Zijn zo bij u terug. Blijf kijken. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Ik had het al aangegeven, de winnaars van de prijsvraag. Ik had gisteren gevraagd wie mij kon vertellen wanneer Patrick Kluivert bondscoach was van Curaçao. Nou, dat is een beetje een strikvraag, want hij was het in 2015 en 16 en kwam later in 21 nog weer terug om een tijdelijk interim bondscoach te zijn. Er hebben veel mensen gereageerd. Ik vind het hartstikke mooi dat er zoveel mensen hebben meegedaan. 5 personen zijn geselecteerd en die kunnen hierbij extra een kaartje, hun 2 kaartjes komen afhalen. Neem alsjeblieft je cedula mee of je paspoort of je rijbewijs ter controle. Want het gaat om 5 verschillende personen die dus langs kunnen komen. Kenneth Macaulay, Marijke Laurens-Gari, S. Weijer, Altagracia Bernardina en Farao David da Costa Gomes. Van harte gefeliciteerd. Jullie kunnen je kaartje komen afhalen bij Extra tot 9 uur 's avonds vandaag en morgen in de loop van de dag. Want de wedstrijd begint al om 7 uur. En morgen hoop ik dan kaartjes te kunnen weggeven voor de wedstrijd van aanstaande maandag. Blijf kijken dus. Dan gaan we naar Bonaire. De zee is vuil. Het is weer een totaal ander onderwerp, maar het is nieuws. Want het is geschreven door de Nederlandse minister van Infrastructuur en Waterstaat, Barry Madeleiner. Hij heeft aan de Tweede Kamer geschreven dat er heel veel plastic en chemische vervuiling is. Een alarmerend niveau. Het is vergelijking met Europees Nederland erg gesteld met de zee op Bonaire. Want op de water en in het water en op de stranden wordt 12 keer zoveel plastic gevonden als in Europees Nederland. En volgens de minister moet daar dan ook zeker wat aan gedaan worden. De vervuiling is geconcentreerd bij landfill Lagoon, daar hadden we het net over. Daar worden de taken overgenomen. De haven en de voormalige Bopec Terminal. Dan is Aruba druk onderweg voor de verkiezingen, want volgende maand worden er verkiezingen gehouden op 6 december. Gisteren konden de partijen hun cijfers en kleuren krijgen. Dat is altijd een mooie traditie. De meeste partijen hebben hun kleuren gekregen die ze ook wilden. Zo heeft MAS een lichtblauw gekregen. Maar de PPA, de oude PPA, nu onder leiding van Otmar Olubert, had dat in oranje en Raïs heeft licht oranje. Nou, daar is de PPA het niet mee eens en die heeft bezwaar aangetekend. Partij HTC
lichtroze, Curpa donkerpaas, Futuro magenta, de LPR krijgt rood. De Red die krijgt weer wit, Action 21 donkerblauw en de MEP geel en de AVP groen. En daarmee is er steeds meer klaar voor de verkiezingen op 6 december. Dan gaan we tenslotte nog naar Peru, want daar is de top van de internationale politiek bijeen. Ook de Amerikaanse president Joe Biden en de Chinese president Xi die komen daar naartoe. Het heeft allemaal te maken met de Azië-Pacific top. Maar iedereen meldt dat alles wordt overschaduwd door de verkiezing van de nieuwe president van Amerika, Donald Trump, en de dreiging van handelsconflicten. Volgens Biden en Xi zullen ze vooral daarover gaan praten. Wat zijn de mogelijke gevolgen van het nieuwe beleid van Trump? Die dreigt met verhoging van tarieven en misschien ook wel een soort handelsoorlog over de wereld. Daar zal veel over gesproken worden. En het is een top waar leiders uit de hele wereld zijn. Hoge functionarissen uit Japan, Zuid-Korea, Canada, Australië en natuurlijk de genoemde presidenten van Amerika en China. De Russische president Vladimir Poetin zal niet aanwezig zijn. Maar het is vooral een goede bijeenkomst voor Peru om te kijken wat er allemaal wereldwijd besproken kan worden. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.